keep going. Just keep worshiping as Irene and I minister right now. Blijf aanbidden als wij bedienen op dit moment. Just keep singing in the spirit for a bit. En blijf zingen in de geest. I just feel like we're just going to continue. En ik heb het idee dat we gewoon doorgaan. Right on from the word that Boppie gave. Vanuit het woord wat Boppie gaf. We're just going to keep on pressing in that place. En we blijven dichterbij komen in die plaats. If you were here, you remember that he read from Exodus 33. En je zult herinneren, hij las uit Exodus 33. Come on God, come on God, come on God. Kom op God, kom op God. When Moses was promised an oath by oath, he was promised everything. Toen God Mozes zijn ede gaf, gaf hij Mozes alles. He was promised the demons would all be cast out. Hij werd beloofd de demonen zouden vliegen. And angels showed up. En de engelen kwamen erbij. All the demons were gone. En alle demonen waren weg. And he was promised prosperity, a land of milk and honey. En aan hem werd welvaart beloofd, een land van melk en honing. But then God said, I'm not going with you. En toen zei God, ik ga niet met je mee. And there was a response in Moses' heart. En er was een reactie in het hart van Mozes. And there's got to be a response in our hearts. En er moet ook een respons, een reactie in ons hart zijn. We know that God's with us. He's with us right now. We weten dat God bij ons is nu. But there's still this place of deeper that we can go. Maar er is nog een dieper plaats waar we naartoe kunnen gaan. And it's interesting just that to go deeper, really deep, to go really deep, we need the weighty presence. En om echt diep te gaan, hebben wij dat gewichtige tegenwoordigheid nodig. It's a different kind of weight. Het is een ander soort gewichtigheid. We need to leave the weight of sin, and the weighty presence takes us deeper. We moeten dat zwaarte van de zonde verlaten en dat gewichtige tegenwoordigheid. So we're just gonna press in just a little longer. En dus we gaan blijven dichterbij komen. And some of us are gonna need to come and just ask God to take away everything that has hindered us from the presence. Sommigen van ons moeten de Heer vragen om alles weg te nemen wat ons weerhoudt van de tegenwoordigheid. And so we're free. We have more space right now. You can just come and you can just ask God, just forgive me, Lord. Take away everything that doesn't bring you pleasure. You can just come. You can kneel down. You can prostrate yourself. You can just respond however you want to respond. Dus kom en kniel neer en vraag de Heer om alles weg te nemen. And those Israelites said, I can't stand it. I can't stand these distressing words. They began to mourn and cry
and they took off all their ornaments. En het volk, ze begonnen te wenen en ze verwijderden hun sieraden. They just took off everything that hindered them, all the trappings, all the fluff and puff. En ze verwijderden alles wat hun verhinderde. All the extra stuff. Alle extra dingen. And the word was, I will decide what to do with you. So they stripped off their ornaments at Mount Horeb. En dus het woord was, ik zal beslissen wat ik met je moet doen. Dus ze verwijderden hun sieraden bij de berg Horeb. And again, we just have this little bit of time. En we hebben een klein beetje tijd. But Moses said, I know what to do. En Mozes zei, ik weet wat ik moet doen. I know what to do. Ik weet wat ik moet doen. I know where to go. Ik weet waar ik naartoe moet. I know what to do and I know where to go. Ik weet wat ik moet doen en ik weet waar ik naartoe moet. I'm gonna go into the tent and I'm gonna meet with God. Ik ga de tent in en ik ga God ontmoeten. So let's go in right now. Dus laten we nu naar binnen gaan. See, a conference it's about pushing everything else aside, all your other work, all your other stuff, and pressing in for the presence for 4 days, just saying, I'm just here to press in for you, God. Dus deze conferentie, we laten ons werk voor 3 of 4 dagen en we doen alles opzij en we zeggen, Heer, ik ben hier alleen voor u. We understand that people they have jobs and they have children and they have so much to do. We begrijpen, je hebt banen en kinderen, veel te doen. But for this little time, maybe you've fasted from sleep. Misschien heb je gevast van slaap. Maybe you've had very, very little sleep. Misschien heb je heel weinig slaap gehad. Maybe you've had very little time with your businesses and your jobs. En misschien weinig tijd met je zaken en met je banen. But there's this little few days where you can just push it all away and understand what it is to be in the presence. Maar met deze aantal dagen doe alles opzij en kom de tegenwoordigheid in. And if you really learn what that is, you can live there for the rest of your life. En als je echt leert wat dat is, kun je daar altijd blijven. So Moses went in. Dus Mozes ging naar He binnen. went into the tent. Hij ging de tent binnen. All the people stood up. This is Exodus 33. They all stood up. Exodus 33, heel het volk stond op. At the entrance of the tent, and they watched Moses as he entered the tent. And Moses went in the tent, and a pillar of cloud would come down. Telkens als Mozes naar de tent ging, gebeurde dat heel het volk opstond. And they would stay at the entrance with the Lord, who would speak with Moses. En ze bleven bij de ingang. The Lord. En de Heer zelf sprak met Mozes. And the people would see the pillar of cloud. En het volk zag dat wolk. And they would stand and they would worship. En zij stonden en ze aanbaden. And the Lord would speak to Moses face to face. En de Heer sprak met Mozes van aangezicht tot aangezicht. As a man speaks with his friend. Als een man spreekt met zijn vriend. So before we do anything else, Dus voordat we iets anders doen, let's just get this part. Let's just get this part. laten we dit begrijpen. So we're going to worship. We're not going to have background music. We're going to worship. We gaan aanbidden zonder achtergrondmuziek. And the leaders of the worship team, you can ask Jesus. You can ask the Lord what to sing, but we're going to worship with you. Wij gaan samen met het team aanbidden en teamleiders vragen aan de Heer wat je moet zingen. I feel like we're just going to stand and we're just going to press in. We gaan staan en we gaan And if you're on your komen. face, just stay on your face. En als je ligt, dan blijf liggen. If you're on your knees, stay on your knees. En als je op je knieën bent, dan blijf op If je you feel knieën. led to just stand, and we're going to press in. Maar als je wil staan, ga staan. We gaan We never dichterbij want to komen. hear those distressing words. We willen nooit die woorden horen. We want God. Wij willen God. We want the manifest presence of God to go with us in life. We willen de zichtbare tegenwoordigheid van God, dat het met ons meegaat. So whatever we need to get rid of, we need to get rid of it. Dus wat er dan ook gewoon weggedaan moet worden, dat moeten we You know, doen. I'm always having to make choices. We hebben veel keuzes te maken.
I'm always having to make choices. Ik heb altijd veel And they keuzes don't te always maken. please people. En ze maken mensen niet altijd blij. I'm having to make choices what meetings I do with people I love. Ik moet kiezen welke samenkomsten ik doe met mensen waarvan ik hou. I'm having choices about whether I stay alone in my room or go and meet with people for breakfast that I love. En ik moet kiezen, blijf ik alleen in mijn kamer of ga ik ontbijten met mensen van wie ik hou? I'm having to make choices in between meetings, whether I, hide somewhere just to pray and get in the Word, or whether I spend time with people that I really love. En ik moet keuzes maken tussen samenkomsten. Verschuil ik mij of breng ik tijd door met mensen van wie ik hou? And it's like God's always asking me, what's your assignment? En God vraagt me steeds, wat is je mandaat? And He gives me time. He gives me time En hij geeft me tijd. to meet with people I love. Om bij elkaar te komen met mensen van wie ik hou. But my assignment is to give Him the best time and the best part of me. Maar mijn opdracht is aan hem het beste deel van mij te geven. Just the two of us. Slechts de twee van ons. And then when I go out to meet with everyone else, I go out with oil. En dan als ik naar buiten ga om met iedereen anders te ontmoeten. And it bothers people sometimes because they just want more oil. They want more oil. They want more. And they don't understand. Ik ga met olie en dat maakt mensen soms geïrriteerd omdat ze willen meer en meer en meer. Human beings don't understand. Mensen begrijpen het niet. Oil, it takes time to be with Him. Het vereist tijd om bij hem te zijn. It takes time to be with Him. Je hebt tijd nodig om bij hem te zijn. And so if we could have oil today. Dus als we olie vandaag kunnen hebben. If we could have presence, the presence of God just drop in this room. En als de tegenwoordigheid van God binnen deze zaal zou komen. Then all of the teaching and all of the talking would make a total sense to us. En al het onderwijs, al het gesprek, dat zou It would make total sense to us. Dan zouden wij het begrijpen. Because each one's been here to bring a peace. Omdat ieder die hier heeft gestaan, heeft een puzzelstuk gebracht. And this morning there were 3 different things I had to choose not to do. En vanmorgen moest ik tussen 3 verschillende dingen kiezen. And it wasn't easy. It was very, very challenging for me because I like to please. En het was niet makkelijk. Ik vond het een uitdaging. And I like to honor, host. Ik wil mensen eren. And lots of things, lots of things. Vele dingen. And during worship, I was told you don't have your room anymore. So I had to choose what was I going to do. Tijdens aanbidding hoorde ik dat ik mijn kamer niet meer had en ik moest Was kiezen. I going to trust somebody else who I'd love to take care of that and just keep worshiping, or was I going to leave? And it was the 5th thing that tried to get me to leave this meeting this morning. En dat was de 5e ding die probeert mij uit deze samenkomst te verwijderen. It was just, you got to leave right now. You got to get all your stuff and move. And it's like, okay. Er was iets, je moet nu weggaan. What am I going to do? Wat ga This ik doen? is now the 5th thing. Dit is nu de 5e ding. And I just felt like the Lord said, I told you. En de Heer zei, ik heb je verteld. I told you, I wanted you in the meeting. Ik heb het gezegd, ik wil je in de samenkomst. And what I want you to bring was going to follow what Bobby brought. En wat ik wil dat je brengt. And I didn't know what he was going to bring. So how was I going to know what he was? I mean, I'm prophetic, but I didn't know what he was going to bring. Dat kwam achter Bobby, maar ik wist niet wat ik zou brengen. And by the 5th thing, I thought, okay, this is getting funny now. En tegen het 5e ding zag ik, oké. I mean, it wordt happened grappig. just at the end of worship, just as he's about to speak. It's like, you got to move now. You got to get everything out and move. Net toen hij opstond te spreken, het was nee, je moet weggaan en alles voor. Oh, that was funny. Dat was grappig. It's happened to me before, but it's just the timing of it was just so funny. De timing was zo grappig. And I heard the Lord again, just nudging me. He said, what are you going to do? En ik hoorde de Heer en hij zei, wat ga je doen? I said, I'm going to do what you told me to do. En ik zei, ik ga doen I'm wat going to be in je, this meeting. wat je gezegd hebt. Ik Because ben whatever hier. he has, you told me to just continue with.
Omdat wat hij dan ook brengt, ik moet dat verlengen. And what he had was Exodus 33. En wat hij had was Exodus 33. So here we go. Dus hier gaan we. After 5 different things tried to take me away, and they were all, mostly all good, really good. Nadat 5 verschillende dingen probeerden me te verwijderen. En ze waren goede dingen. Eventually you need to leave the room. I'm going back to Israel tomorrow. Uiteindelijk moet je de kamer verlaten. So, yeah, it's going to be good tomorrow. Ik ga terug naar Israël morgen, dus morgen wordt heel Sometimes goed. it's a matter of timing. Soms is het een kwestie van timing. What's good tomorrow might not be good today. Wat is goed morgen is misschien niet goed vandaag. What's really, really good today might not be good tomorrow. En wat erg goed is vandaag is In the misschien time, niet goed in the way that you spend your time. En hoe je je tijd besteedt. And even as you're worshiping, you may get a Holy Spirit tap on your shoulder. Get up now and share the word. En tijdens aanbidding kan de Heilige Geest je op het schouder tikken en zegt deel het woord. Everything, there are seasons and times. Er zijn seizoenen en er zijn tijden. But right now, the season and the time is for us to go in. Maar op dit moment is het de tijd om naar binnen te gaan. You ready? Ben je er klaar voor? You ready? Ben je er klaar voor? So let's just go in. Okay, worship team, don't do background now. You're super sweet about that. Aanbiddingsteam, doe geen achtergrondmuziek. Just go in and we're going to follow. Ga naar binnen en wij volgen je. Come on, we need face to face today. Wij hebben aangezicht tot aangezicht nodig. You're beautiful. Your face is all I see. And when your eyes are on this child, your grace abounds to me. Oh Lord, you're beautiful. Your face is all I see. And when your eyes are on this child, your grace abounds to me. Oh Lord, you're beautiful. Your face is all I see. And when your eyes are on this child, your grace abounds to me. I want to take your word and shine it all around. First, help me just to live in love. And when I'm doing well, help me to never seek a crown. For my reward is giving glory to you. Oh Lord, you're beautiful. And oh Lord, you're beautiful. Your face is all I see. For when your eyes are on this child, your grace abounds to me. I want to take your word and
giving him glory. Keep giving him glory. Blijf hem heerlijkheid geven. Keep Blijf giving him hem glorie geven. I give glory to you. I give glory to you. Oh, just keep giving him glory. Blijf hem glorie geven. Just keep giving him glory. Blijf hem glorie geven. I give glory to you. Give glory to you. Give you glory. Oh, I give you glory. Glory, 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 Lord, we want to see your face, Lord. Wij willen uw gezicht zien, Heer. We want to see your face, Lord. We willen uw gezicht zien, Heer. God, we don't want to just talk about seeing your face, Lord. We want to see your face, We Lord. willen niet alleen over praten, maar willen wij uw gezicht zien, you- Heer. Please turn up Irene's microphone Doe mijn microfoon omhoog graag. because I want people to hear this message in their heart language. Omdat ik wil dat mensen dit boodschap in hun harttaal Thank you, horen. thank you. Shakarabasekorobo. 2 Corinthians. 2 Korintiërs. Just for a moment, just close your eyes, lift your hands, Doe je ogen dicht, hef je handen and omhoog. press in. En kom dichterbij. I'm sure I'll get the tap today, Ik ben zeker dat dit gebeurt vandaag. but right now I just want to read face down. Op dit moment wil ik lezen. I just want to read face down. Ik wil lezen met mijn gezicht op de grond. Now, if the ministry that brought death was engraved in letters on stone came with glory, 2 Corinthians 3:7. 2 Korintiërs 3 vers 7. En nu de bediening van de dood met letters en stenen gegrift in heerlijkheid was, So that the Israelites could not look steadily at the face of Moses because of its glory, fading though it was. zodat de Israëlieten hun ogen niet op het gezicht van Mozes gericht konden houden, Will not the ministry of the Spirit be even more glorious? hoeveel te meer zal dan de bediening van de geest en heerlijkheid zijn? The ministry of Holy Spirit, De bediening van Heilige Geest, the ministry that we step into as people who believe in grace that comes from Jesus. de bediening waar we instappen als een volk dat gelooft in de genade dat voortkomt uit Jezus. Where instead of God just saying, I'm not going because you're stiff-necked, he said, I'll send my son. Maar in plaats van dat God zegt, ik ga niet mee omdat je koppig zijn, maar in plaats daarvan zegt hij, ik stuur mijn zoon. I'll send Jesus to you, Ik stuur Jezus naar je toe. and he will rip open the veil by his sacrifice. En hij zal het voorgangsel scheuren door zijn offer. He will rip open the veil by his sacrifice. Hij zal zijn voorgangsel scheuren door zijn offer. And he will allow you to come into my presence face to face without being killed. En hij zal het toestaan dat u mij van aangezicht tot aangezicht zien zonder te sterven. Shakarabaso, because Wow, zo tof. we've been made new. Omdat we zijn nieuw geworden. And we too die with Christ. En we zijn met Christus gestorven. And we're resurrected with him. En we zijn samen met hem That's opgestaan. what baptism means. Dat is wat de dood betekent. What would we worship like if we knew what it really cost that we could worship? Hoe zouden we aanbidden als we echt beseften hoeveel het kost? What would we worship like if we knew what it cost that we could really worship? Hoe zouden wij aanbidden als we echt beseften wat het Jesus kost was? gave every single bit, every drop. He gave all that he is so we could worship.
Jezus gaf alles, elke druppel, zodat wij hem konden aanbidden. So we wouldn't just have to visit God, but we could live with God face to face on a daily basis. We could live face to face with a living God. Zodat we niet alleen op bezoek bij God zouden komen, maar dat we dag in, dag uit, van aangezicht tot aangezicht bij The hem konden zijn. sacrifice on the cross that Jesus made for us was so complete. Het offer op het kruis was Jezus deed, dat was so complete. So complete when the grace flowed through the blood. Zo compleet toen de genade stroomde door het bloed. That everything changed. Dat alles veranderde. Come on. Kom op. What would it look like Hoe zou het eruit zien? if we really believed? Als we echt geloofden. If the ministry that condemns men is glorious, how much more the ministry that brings righteousness? Als de bediening wat mensen veroordeelt glorieus is, hoeveel meer de bediening die leven brengt. For what was glorious has no glory now in comparison with the surpassing glory. Maar wat was glorieus, het heeft helemaal geen glorie meer in vergelijking met de grote glorie. For if what was fading away came with glory, how much greater is the glory which lasts? Als wat verbleek gewoon glorieus was, hoeveel meer de glorie die blijft? It's a question. Dat is een vraag. Therefore, since we have such hope, Omdat we zoveel hoop hebben, we are very bold. zijn we erg vrijmoedig. So we're going to be very, very bold right now. Dus we gaan erg vrijmoedig And we're zijn going to nu. lift our hands. En we gaan ons handen And omhoog heffen. we're going to worship God. En we gaan God We're going to aanbidden. worship God, En we gaan God aanbidden. knowing that we get to go face to face. Weten dat we hem aangezicht Right now. tot aangezicht mogen zien Shadaba. nu. We don't have to wait. Shadadabai. We We don't hoeven have niet te wachten. Sharabase. Show me your glory. The veil's been ripped. En het voorgangsel is gescheurd. Kom op. Show me your glory. Rabakasi. Jesus. Come on, bold lovers of God. Kom op, kom op. Aanbid God. Yes, God. Show me your glory. We cry out. Show me your glory. Yes, Jesus. Show me your glory. Oh, God. Jesus paid the price. Show me Jezus your heeft de vloek verbroken. Yes, Jesus. Show me your glory. Cry out. Show me your glory. Show me your glory. Jesus. Show me your glory. Show me your glory. Oh, yes. And I long to look on the face of the one that I love. Long to stay in your presence. That is where I belong. Long to look on the face of the one that I love. Long to stay in your presence. That is where I belong. Long to look on the face As you of teach. the one Yes, that Lord I Jesus. love. Long to stay in your As you take care of your baby. That's where I Als u hem aanbidden. As you make your bed. Als u komt dichterbij. As you care for your children. En als u zorg hebt voor uw kinderen. Show me your glory. Glory. Oh, yes. Show me your glory as you drive to work. En zoals u ons lief Show hebt. me your glory as you're having lunch. En als u opent ons hart. Jesus, show me your glory. Show me your glory. As you're packing your bags. En
deep drink of His glory. Get some deep, fresh water from heaven. Show me your glory. Show me your glory. Show me your glory as you promised, Jesus. Show us your glory. Yeah. Now, Yes. when you're in the train, En als je in de trein bent, this amazing worship team's not going to be in the train with you. gaat dit aanbiddingsteam niet in de trein met u meekomen. When you're teaching first grade, they're not going to be there backing you up. En als je voor je klas staat, groep 1, zijn ze daar niet. When you're at your shop selling stationery, they may be on the speaker, but they're not going to actually be there. En als je in je winkel staat om kantoorartikelen te verkopen, zijn ze daar When you're niet. kissing your kids goodnight. Als je je kinderen gewoon wel te rusten wensen kust. What does it mean to live in the glory? Wat betekent het om in de glorie te leven? What does it mean to carry the glory of God and not touch it? Wat betekent het om de glorie van God te dragen, maar niet aan te raken? I know it's a charismatic gathering, but would it be possible just to wait for 3 minutes and just wait? Ik weet dat dit een charismatisch iets is, maar laten we 3 minuten wachten. I have a really great Swiss watch. I know how much 3 minutes is. Ik heb een goed Zwitsers horloge. Just wait. Dus wacht. Ask God to show you His glory. En vraag God u zijn glorie te laten zien. As a little jar of clay, I'm going to ask you to start to pray, Lord, manifest your glory through my life. Als een klein emmertje klei
Begin te bidden, Heer, openbaar uw glorie door mijn Just leven. start to ask, manifest your glory, Lord. Begin hem te vragen, openbaar uw glorie, Heer. Go ahead. Doe It's going to het. look like something. Het gaat als iets uitzien. It's going to look like something. Het gaat als iets uitzien. It really is. Echt waar. Because the glory of the Lord, it looks like something. Omdat de heerlijkheid van de Heer, dat heeft, It does. het lijkt op It iets. sounds like something. En het klinkt als iets. It looks like something. En het lijkt op iets. Smells like something. En het ruikt op iets. And it's meant to be carried out to a dying, a broken, a lost world. Het is de bedoeling dat wij dit dragen en uitdelen aan een wereld wat sterft. So just you right now. Dus op dit moment, Just you right now. jij op dit moment, Just ask him, Lord, manifest your glory through my life. Go ahead, ask him. Be vraag brave. het hem. I want you to be brave right now. Be super, super brave. Echt moedig. Just so brave. Dus zo moedig. God, whatever it looks like, God. God, hoe het dan ook maar uitziet. Whatever it sounds like, God. En hoe het dan ook maar klinkt. Whatever it costs, Lord. Wat het dan ook maar kost. God, would you manifest your glory through my life, God? God, maak uw glorie zichtbaar door mijn leven. I don't want fading glory, Lord. Ik wil niet een glorie die verbreekt, I want Heer. ever increasing glory through my life. Maar ik wil dat het toeneemt in mijn leven. Lord, I want you to be glorified Heer, verheerlijk through my uzelf. little life, God. Door mijn klein leven, Ask God. him, ask Vraag him. het hem, vraag het hem. Now put yourself in the prayer. En doe uzelf in het gebed nu. Put yourself in the prayer. Doe uzelf in het gebed nu. Not just somebody else, not just a conference, not just a meeting. Put yourself in the prayer. Niet alleen iemand anders op een conferentie, maar jezelf in dat gebed. Lord, I want to carry your ever increasing glory, Lord. Heer, ik wil uw toenemend glorie dragen. I want to carry your glory among people of other faiths, oh God. Ik wil uw glorie dragen onder mensen van andere geloven, Come God. on, ask him yourself. I don't want to ask for you. I want Vraag to het ask for me. zelf. Vraag het hem zelf. I know what I need to ask. You ask what you need to ask. Je weet wat je moet vragen, Lord, dus I want vraag to carry het your hem. glory, Lord, in the church. I want fresh bread. Come on. Heer, ik Ask wil uw whatever you glorie want. in de kerk Irene, dragen. just go ahead. Pray in Dutch, your own prayer. Vader, Come on, gewoon. everybody praying your own prayer for just another 3 minutes. Heer, we willen Sokorobo uw glorie shekere. zien. Lord, we We want willen ever uw glorie increasing zien. glory. Heer, God, in dit land, Heer. you just pray your Heer, prayer. elke You kerk, just pray Heer. your prayer. You Elke pray your prayer. gemeente. What you want. Elke- How you want to carry glory, Irene. You pray your prayer. Show. God, oh God, show Rabbah. God, oh God, I want to carry glory, Lord. You're not going to translate for a minute. You're just going to pray. You're going to pray in your heart language. Every single person, begin to just engage, realizing that you have a face-to-face life, a face-to-face. When Jesus died on the cross, the veil was ripped, and he said, you can come on in face-to-face. What are you going to do with a face-to-face life? Come on. Lord, I want to reach the lost. Lord, I want to reach Israel, God. I want to see your love flow, God. I want to be a light, Lord. I want to be a light. I want to be a shining light, God. Oh God, I want to see darkness flee. God, I want to see your power. You go ahead, sweetie. Pray out your prayer in Dutch. Pray it out. No more silence. Come on. God, oh God, I want to carry your glory. I want the heavy, weighty glory of my life, God. I don't want to put a veil on so people don't see that it's fading. God, I want to carry glory. I want ever increasing glory of the love of God, the power of God, the compassion of God. Pray your own prayer. Don't pray my prayer. Pray in your language, whatever language it is. Oh, dodi, ho fum fuga. Dodi, ho fum fuga. Oh Deus, eu quero ser carregador de glória. Eu quero ser carregador de glória, carregadora de amor. Oh Jesus. Oh
Buia, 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 moia wo kwetsima. Buia, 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 moia wo kwetsima. Toto, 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 ne pantikatifu. Toto, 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 ne pantikatifu. Oh, singling ne hoi lei, singling ne hoi lei. Ore you ne, ore wu ne. Dote tanmene tu eso, ore dote tanmene. Oh, doti, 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 singling ore you ne. Oh, Spiritu Santo, vem, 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 vem. Spiritu Santo, vem, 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 vem. Oh, ich möchte mehr, mehr von der Heilige Geist, mehr, immer noch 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 mehr, Heiliger Geist, immer noch mehr von deiner Liebe, Herr. Oh, immer noch mehr, immer noch mehr. Come on, pray your prayers. Pray in your heart language. I need to carry your glory. I want to see what it looks like. Ever increasing glory. God, I don't want to just be complacent, God. I want to carry what you want me to carry. Oh, eu quero mais, mais, mais. Quero ser carregador de glória. Quero ser carregadora de glória. Oh, mais de ti, menos de mim, mais de ti, menos de mim, mais de ti, menos de mim. Brilha, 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 brilha. Oh, luz, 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 luz. Oh, luz, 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 luz. Oh, dentro de mim, fora de mim, dentro de mim, fora de mim, em cima de mim. Oh, God, in me, out of me, around me. Pray in your own heart language right now. Oh, go ahead, go ahead, go ahead, go ahead, go ahead, go ahead. Oh, ich brauche immer noch mehr, immer noch mehr, immer noch mehr. Oh, buia, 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 moia. Buia, moia, buia, moia, buia, moia, walk with cima. Oh, luz, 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 luz. Oh, singling lang, on a you nay, singling, singling, singling lay, on a you nay. Oh, rabashatorobo shatarabashandarabase. Oh, yes, yes, yes. Oh, see, see, see. Yeah, yeah, nay, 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 nay. Oh, yes, Lord, I just say yes. Whatever it looks like, I say yes. Qualquer maneira vou dizer sim. Use me, Lord, use me, Lord, use me, Lord, use me, Lord. Shine through me, shine through me. Oh, here we go. Okay, sharabase koroboshe. Okay, sharabase tarabashon darabashe. Oh, oh. Yeah, just, oh yeah, 30 more seconds. Nog 30 seconden. Because I felt the tap. Want ik heb dat getik gevoeld. Sharabase. Rabakas. Come on. Kom op. What does it look like? Hoe ziet het eruit? If the ministry that condemns men is glorious, Als de bediening wat men veroordeelt glorieus is, how much more glorious is the ministry that brings righteousness? hoeveel meer de bediening die gerechtigheid brengt. Oh, how much more glorious Hoeveel glorieuzer is a man, a woman is een man of een vrouw who lives in grace, die in genade lives leeft, inside the grace. die in de genade leeft. Wow, what is that going to look like? Hoe Whoa! zou dat eruit zien? For what was glorious Dus wat was glorieus, has no glory now in comparison with the surpassing glory. heeft geen glorie meer in vergelijking met de overvloedige glorie. Shabba! Wow! Wow! Shabba Rabba! Wow!
God. Wow, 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 wowie, wow, wow. That is so amazing, God. Dat is zo geweldig, God. Shakaraba. Lord, Heere, if what was fading away came with glory, als wat verbleekt met glorie kwam, how much more is the glory that which lasts? hoeveel meer de glorie die door blijft gaan. Let's just praise him. Come Laten on. wij hem Praise him, prijzen. praise him, praise him, praise him, praise him, praise him, praise him. Praise him, praise him, praise him, praise him, praise him. All right, Sharabase. You may be seated for a few minutes. Jullie kunnen zitten voor enkele minuten. Somebody actually, that was like their eye level. That thing, that was where their mouth was right there. That is just, see? Wow, I love that we can all wear our own shoes. En ik hou ervan dat we allemaal onze eigen schoenen kunnen dragen. I thank you, Jesus. Ik dank u, Jezus. That we can all have a sound. Dat we ieder van ons een geluid heeft. What I sense is the Lord wants to amplify his sound in you. Ik ervaar dat de Heer zijn geluid in jou omhoog wil draaien. He does. Come Hij on. wil het. Shalamase. Yeah. Come on. He wants to amplify his sound. Hij wil dat omhoog draaien, zijn geluid. He does. Dat wil hij. Now, I have a few minutes to share. Ik heb een aantal minuten te Got the delen. tap, so here we go. Ik heb dat getikgevoel, dus hier gaan we. I'm going to go back to where Bobby was. Ik wil teruggaan waar Bobby was. And I'm gonna talk about Moses and what he saw. En ik ga het hebben over Mozes en wat hij So zag. Moses went to the tent and there he was and he was just spending time face to face with God. En Mozes ging naar de tent en daar was hij en hij bracht tijd door aangezicht tot aangezicht And then met God. Moses was being very, very intimate with God and having a discussion with him. En Mozes was heel intiem met God en hij sprak met hem. You guys okay? Gaat het goed? You okay? Gaat het goed daar? Do you know it's okay to have a discussion with God? Weet je dat het goed is om een discussie met God te hebben? Ja? You could have a discussion. So Moses is like, okay, God, I'm willing. En dus Mozes discussieert met God en hij zei, Heer, ik ben bereid. But you've been telling me to lead these people. Maar u hebt mij verteld, ik And moet dit volk leiden. You didn't tell me who you're going to send. En u hebt me niet verteld, wie gaat u met mij meesturen? You didn't tell me who you're going to send with me. Wie gaat u met me meesturen? And then what had happened? What happened? En toen, wat gebeurde er? Anybody? You can raise your hand. Je kan je Anybody hand can raise your omhoog. hand. What happened? Matthäus, what happened? Matthäus, wat gebeurde er? Glory of God came. That's true. That's absolutely true. De glorie van God glory kwam. of God. Dat is waar. The glory of God came. Absolutely. De glorie You van God kwam. By the way, you can open your book or your phone or your tablet. Je kunt je Bijbel Exodus of 33, je the Bijbel glory app of God openen. came. Exodus 33, de The glorie glory van of God God kwam. came. But what happened Wat gebeurde er? when Moses said, I don't know who you're going to send with me? Toen Mozes zei, ik weet niet wie I'll je met give me you a clue. meestuurt. Ik geef je een tip. It's at the end of verse 12. Het is aan het eind van vers 12. What happened at Wat the end of gebeurde verse er? 12? Aan het eind van vers 12. Open book. Open boek. Anybody? Wie dan ook. Exodus 33, the end of verse 12. Exodus 33, einde vers 12. Je kunt het uitroepen. Okay, I want to read it for you. That's awesome. That's true. Ik ga het voorlezen. I know your... Ik ken uw naam. What? Wat? I know your name. Ik ken uw naam. I know your name. Then what did he say? Ik ken uw naam en daarna wat zei hij? You can read it like you all have phones. Come on. Je kunt het voorlezen. I know Hardop your name leven. and En favor. gunst. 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 Gunst.
Gunst. Favor. Gunst. So, that was the Dus, Old Testament. Dat was het Oud Testament. When there was one guy that got to go in. En 1 man kon binnengaan. And then Jesus showed up. En toen kwam Jezus. And Jesus gave his entire life away so we could all go in. En hij gaf zijn hele leven weg, zodat we met elkaar, met allen naar binnen kunnen gaan. And then the same thing applies now. En dat is ook nu waar. To what happened to Moses. Wat gebeurde met Mozes? And the Lord speaks over all his children. En de Heer spreekt tot al zijn kinderen. The lawyers. De advocaten. The doctors. De artsen. The teachers. De leraren. The mamas. De mama's. The entrepreneurs. De ondernemers. The drivers. En de mensen, de the chauffeurs. ministers. En de bedienaars. The shoppers. En de mensen die The winkelen. musicians. En de muzikanten. The counselors. En de counselors. Why don't you just shout out what you do 8 hours a day right now? Zeg het hardop, wat doe jij voor 8 uur per dag? Wat is je beroep? Wat is je Just shout werk? it out. Shout it out. Gewoon zeg het I want to hardop. point to you. Just shout it out. What? En ik ga het wijzen. Minister, gatekeeper, come on. Is that all we Bedienaar, got in here? poortwachter, is dat alles? That's awesome, but what do you do? Go to school. Students. Hey, student. Shout out students. You're a student. Students. Zeg het hardop, studenten. Come, we're going to have to go really fast. A social worker. Maatschappelijk Next. werker, Come on. volgend. Mama. Mama. What do you do? A mama. Something like mama. She's at home. What do you do? Come on. Do people work in Holland or do we just like... Hebben mensen what? banen in Nederland? Do people work here? What? Hebben mensen banen hier? Engineer. Thank you. Engineer. Coach. Coach. Portuguese. Hey, hallelujah. Obrigada. Een lerares para isso. Portugees. Nice. Unemployed. Okay, so you gotta Werkloos. get to pray. Say intercessor. Dus hij is voorbidder, hij mag bidden. That's right, you're gonna pray until Hij you gaat go. bidden. You're gonna pray. Intercessor. Come on. Anybody else? Come on. Nog meer. Lawyer. Yes. Advocaat, Mother. Yes. moeder, Physical therapist. fysiotherapeut, Mental health worker. Thank you, Jesus. Oké, en zo, ja. Nice. Somebody. Nog meer. Baker. Yay. Bankier. We like to eat. Come on. We houden ervan om te eten. Oké. Physician. Thank you, Jesus, for the Een physician. arts. What are school teacher? Leraar. Hallelujah. Now you're tracking with me. Thank you, thank Nu you, kom thank je you. met me mee, dank je wel. So he said, I'm going to pour out my glory on you. En hij zegt, ik ga mijn glorie aan je uitstorten. And sometimes, I mean, is this worship team just like off the hook? Are they just awesome? De aanbiddingsteam, zijn ze niet geweldig? You just, Echt like, geweldig. you want to just grab a hold of her, like, come with me. You know, I'm going to go do surgery. Come on, honey. Sing while I do surgery. Je wil That haar would just pakken be en so zeggen, awesome. ik ga een operatie uitvoeren en zing, Pauline, terwijl ik mijn You know, you're operatie an engineer. uitvoer. You're like, come on, guys. Play in the background. He's got like... En hij is een ondernemer en die zegt dat You're volk like trying zeggen, to bid op de come up with achtergrond. your equation. It's like glory, and you're just like so easy. Het is zo makkelijk. It's so easy in the glory. Het is zo makkelijk in de glorie. The deal is God called you to live in the glory. God heeft je geroepen om in de glorie te leven. The reason we press in a conference De reden waarom we naar binnen gaan in een is conferentie not so you can leave the conference and in 3 days you're going to be dry. is niet zo dat je weg kan gaan en over 3 dagen ben je weer droog. That's nonsense. Dat is lariekoek. You got to learn how to live in the glory. Je moet leren hoe te leven in de glorie. Live in the glory. Leven in de glorie. As you're opening up someone's heart and doing surgery, Als je iemands hart open maakt in een operatie, you're in the glory. dan ben je in de glorie. But if you start shaking, Maar als je begint te schudden, oh, somebody's going to be afraid. dan wordt iemand bang. When you're doing heart surgery,
Als je een hartoperatie In the uitvoert glory. in de glorie, it looks like something. dan heeft het een bepaalde You're an engineer in the schijningsvorm. glory. Je bent een ingenieur in It de looks glorie. like something. En het ziet er op een You're a bepaald wijze stay-at-home uit. mom in the glory. En je bent een moeder in de glorie. It's gonna look like something glorious. En dan ziet het er glorieus uit. You're a stay-home dad in the glory. Je bent een huisvader in de That's gonna glorie. look like something glorious. Dat heeft een glorieus verschijning. What does it look like to carry glory, every human being on the planet? Hoe ziet het eruit als iedere mens op het planeet If glorie you're carrying draagt? glory, then it's gonna look like something. Als je glorie draagt, dan heeft het een bepaald So Moses verschijningsvorm. was told, I found favor on you. The Lord said, I know your name and I found favor. Dus de Heer zei, ik ken uw naam en ik heb gunst. aan u. Now, you're gonna really work with me here. Nou, je moet samen met me meewerken. Because I got tapped, so you're getting tapped. En zo, ik heb hem getikt, dus jij wordt I ook want to getikt hear op de the first schouder. 10 names. Ik wil de eerste 10 namen horen. Just shout out your name. Roep je naam uit. Say it really loud. Maaike, Marleen, Philip, Joren, Jan, Sarah, Wessel, Michelle, Annemante, Heidi. Heidi. Okay, that's more than 10. Dat is meer dan 10. Emmanuel, wow, what a name. Alrighty. Every single one of them had a name. Did anyone say, Iedereen had een naam. Heeft iemand gezegd? Did you see that happen? Heb je dat gezien gebeuren? I don't know. Ik weet het niet. I know, but I'm not sure about my name. I Ik weet forgot. het niet zeker. Ik ben het I forgot vergeten. my name. Ik ben mijn naam vergeten. It's pretty hard to forget your name. Het is moeilijk om je naam te vergeten. I have several names because I live in different nations. I live in Mozambique. I travel now. It was a third, now it's a half my time. En ik heb meerdere namen. Ik woon in verschillende landen. So- ook in Mozambique. Maar voor de helft van mijn tijd ben ik daardoor. My name's Ida in my country, and then I come outside my country and it's Heidi. Mijn naam is Aida in mijn land. En buiten mijn land is het Heidi. But God always calls me Heidi because that's the name I was born with. Maar God noemt me altijd Heidi. But Omdat we dat all is mijn have a name. geboortenaam. Maar we hebben allemaal een naam. Sometimes we have nicknames. If you're Asian, you know, they always give themselves a Western name for all the Westerners who can't remember their Chinese name. En soms hebben wij een bijnaam. En als je Aziatisch bent, dan heb je vaak Or ook their een Malaysian Westers name. naam. They're just the way, just kind, you know, but they have a name, you know. Maar ze hebben een naam. My Chinese name is Gayan Yandingayan. Mijn Chinees naam So is I have dat. name, you know. Dus ik heb een naam. Names matter. So Namen zijn belangrijk. all of us have a name. Dus iedereen heeft een naam. God said, I call you by name. I find favor with you and I call you by name. God zegt, je hebt mijn gunst gevonden en ik roep je Now, met je as naam. he calls you by name, Nou, als hij je roept met je naam, he also understands your stature. hij begrijpt wie je bent. He knows the size of your shoes. Hij weet de maat van je schoenen. He knows the size of your clothes. Hij weet je kledingmaat. He knows the size of your heart. Hij weet hoe groot je hart is. He knows everything about you. Hij weet alles van je. And he loves you. En hij houdt van je. And he likes you. En hij vindt je And leuk. he wants to put his glory on you. En hij wil zijn glorie op So je what he zetten. said to Moses, I found favor with you. Toen zei ik tegen Mozes, ik I heb know je your gunst name, I found gevonden. favor with you. Ik ken je naam en ik heb je gunst gevonden. So what does it mean for the glory of God to fall on each individual person? Dus wat betekent het voor de glorie van God op een ieder individu te neer And te for the halen? glory of God to be manifested through our little lives. En van de glorie van God onzichtbaar te worden door ons klein levens. I'm pausing on purpose. Ik neem een moment de tijd heel Preachers bewust. often don't pause. Predikers stoppen niet met praten. Zij pauzeren niet. What does it look like for glory to be in you? For glory to be in Emmanuel? For glory to fall on you? Hoe ziet het eruit als glorie in Emmanuel, als glorie op jou is? God does not have nameless, faceless sons. God heeft geen nameloos, gezichteloos He zonen. doesn't do it. He's just not capable of Dat that. doet hij niet, hij kan het niet. People are capable of that, but Mensen God's not zijn- capable of that. Mensen kunnen het, maar God niet. Okay, I'm gonna.
I feel like I'm getting somewhere, but it's taken a while. Ik ga ergens naartoe, maar het duurt even. So the reason I press in at the beginning is for some kind of hunger to rise up. De reden waarom we naar binnen gaan in het begin is zodat je hongerig So you wordt. can understand what's possible. Zodat je kunt begrijpen wat er mogelijk And is. then you can live in that place every single day. Zodat je elke dag vanuit die plaats mag leven. There's actually a reason for the silence. Er is een reden voor de stilte. Because this awesome worship team, Omdat het geweldige aanbiddingsteam, they're only going to be on your phone if you download their music. ze staan alleen maar op je telefoon als je hun muziek downloadt. You're not going to be able to drag them with you somewhere. Je bent niet in staat om ze met je mee te trekken. Do you understand? Snap je dat? But glory is inside of you. Maar glorie is in je. And it's meant to flow out of you. En het is de bedoeling dat het naar buiten toe To stroomt. everywhere you go, whether it's the church or the street sleeper or the dying child in a dump, wherever it is, glory flows out of your life. En waar je dan ook bent, de glorie stroomt uit je leven, de wereld. And you understand, it's like it was what he said, Bobby said, and why I couldn't miss it. He said, whatever he says, I'm going to have you follow on with that message. En dat is wat Bobby zei. God zei, wat hij dan ook maar zegt. Ik wil dat je dat boodschap And he was verlengt. saying it has to do with identity. Het heeft met identiteit te What's the maken. first thing? See, Moses heard the Lord said, I know your name. Mozes hoorde, de Heer zei, ik ken je naam. I know your name and I found favor with you. Ik ken je naam en ik heb je gunst gevonden. Many of you know this story. I was just in my village in Cabo Delgado, just walking around in my village. I go to my village every Monday when I'm at home. Just do the short version, Irene. You're so good and you're so fast. Ik ben in Kort. mijn dorp geweest, Cabo Delgado. And so there I am, and I'm walking around. I'm about to do my discipleship meeting. En ik wandelde en ik was op punt om te starten The met Lord mijn spoke to me bijeenkomst. very clearly. En de Heer sprak tot me heel Stop! duidelijk. Stop! I looked at my Swiss watch. En ik keek naar mijn Zwitsers I was horloge. very embarrassed about it. En ik schaamde me een beetje. But I'm just a little jar of clay, and oh Maar boy. ik ben een klein emmertje klei. And I had a discipleship meeting. I thought it was very important. Some of them lead, 2,000 churches. Some of them 400. Some of them 300. Some of them 2. En ik had een discipleshipsbijeenkomst voor voorgangers. Ze zijn voorgangers van Everybody heel has grote their gemeentes thing, en sommige their place, klein. their- En iedereen heeft hun plaats. Carrying glory in their way. En ze dragen glorie op So hun I eigen thought that was a manier. really important meeting. En ik dacht dat het een belangrijk bijeenkomst I don't was. miss it. I have it every single Monday at home. En ik mis het niet. Elke maandag als ik thuis I've ben, been dan ben ik discipling daar. this certain group for 14 years. En ik discipel deze groep voor 14 jaar nu So al. I didn't want to be late. Dus ik wilde niet te laat I was komen. really kind of a little bit annoyed. Like, why would God tell me to stop? Doesn't he know my meeting's very, very important? En ik was een klein beetje geïrriteerd. Waarom zou God zeggen dat ik moet stoppen? Mijn I bijeenkomst mean, is it's heel a really belangrijk. important meeting. I'm about to go to a really, really important meeting. God, don't you care about discipleship? Ja, ik ga naar een heel belangrijk bijeenkomst. Heer, ik geef je niet om Could you just discipelschap. clap for this amazing woman? You just keep it up. You're awesome, man. You're so awesome. It's astounding. God. She's just so good. Oh, she's so full. Shabba-baba. Oh, come on, Jesus. Come on, Lord. Oh, shabaraba. So I stopped for this little woman, and she's blind. And long story short, she didn't have a name. En ik stopte en er was een vrouw daar en ze was blind en ze was kort en ze had geen naam. Like, how is that possible? Hoe is dat mogelijk? What mother doesn't name her child? Welke moeder geeft haar kind geen naam? Her mother didn't name her. Haar moeder gaf haar geen naam. And the lady that was sitting quite far from her, about where you are to where you are.
En een vrouw die zat op een I afstand said, van haar. doesn't she have a name? And I'm speaking in the local dialect. En ik sprak in het dialect en ik zei, heeft ze geen naam? And then I switched dialects, switched languages. Dan veranderde ik van Thinking dialect there's en taal. no way I understood this properly. En ik dacht, ik heb dit niet goed begrepen. Everybody has a name, even if it's hey you. Iedereen heeft een naam, zelfs als het, hey jij. They said, no, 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 no. She has no name. She's blind, no name. En ze zeiden, nee, ze is blind, ze heeft geen naam. And God didn't say, now grab a hold of her and command her eyes to turn brown. En God zei niet, pak haar en gebied haar ogen om bruin te worden. He said, give her a name. Hij zei, geef haar een naam. Give her a name. Geef haar een naam. All of you have a name. Iedereen hier heeft een naam. All of you have a face. Jullie hebben een All of you are gezicht. called to carry glory. En iedereen hier is geroepen om New glorie te dragen. covenant glory that doesn't fade. Nieuw verbond glorie die niet vervaagt. And you're called to carry glory in the way that you are called to carry glory. Uniquely you are called to carry glory. En jij bent geroepen om glorie te dragen op je heel unieke wijze. Do you believe for the billion soul harvest? Geloof je voor de miljarden zielen oogst? Do you believe for the billion soul harvest? Geloof je voor If dat over miljard a billion zielen? believers all carried glory, what would it look like in it? Hoe zou het eruit zien als een miljard I'm gelovigen going to get you to that glorie place. droegen? Ik probeer je naar die plaats te brengen. You're all abdicating, bless your hearts. I'm going to say it like a sweet mama. Jullie stappen opzij. You're abdicating. Jullie stappen opzij. Stop it. Stop. Don't abdicate to them. Stop met stappen opzij. En geef het niet door aan hun. They're worshiping God. Laten ze niet over They aan hun. can't worship God for you. Ze aanbidden God, maar ze kunnen het niet voor jou They doen. can't worship God for you. Ze kunnen het niet voor jou doen. Jean-Luc can't carry intimacy for you. Jean-Luc kan geen intimiteit dragen voor jou. Whoa. Stop abdicating. Stop met het gewoon And uitbesteden. step into your destiny. En stap je bestemming in. Step into your destiny. Stap je bestemming in. You have a name and a face. Je hebt een naam en een gezicht. And because of the blood of Jesus, En vanwege het bloed van Jezus. because of the righteousness of Christ, Vanwege de rechtvaardigheid van Christus. you've been made clean. Ben je rein gemaakt. What are you going to do with that? Wat ga je daarmee doen? What are you going to do out there? Wat ga je doen daar? Naar If a buiten. billion believers actually shined. Als een miljard gelovigen straalden. There would be no buildings big enough. Dan zou er geen gebouw groot genoeg zijn. There would be no buildings built for the size of the expansion Je zou geen gebouw groot genoeg kunnen bouwen. of this beautiful body Voor de vergroting en of our uitbreiding van Lord het and lichaam. Savior. Van ons Heer en Redder. Do you want to know what it looks like? Wil je weten hoe het eruit ziet? I gave that little mama name Utalia. You exist with joy, and God put life into that lady. Ik geef dat kleine mama een naam, Utalia, en dat is vreugde. En God heeft zijn leven in dat Come vrouw on, then he gedaan. opened up her eyes and turned them brown. That's just what he does. En hij opent haar ogen en ze worden bruin. Zo is hij, dat doet hij. That's just what he does. Dat is wat hij doet. He wants to open your eyes. En hij wil jouw ogen openen. He wants to open your blind eyes. En hij wil je blinde ogen openen. He wants you to understand Hij wil dat je het begrijpt. the ever-increasing glory. De toenemende The glorie. ever-increasing glory. De toenemende I know glorie. your name. Ik ken je I naam. found favor with you. Ik heb je gunst My ontvangen. presence will go with you and I will give you rest. Mijn tegenwoordigheid zal met je meegaan en ik zal je rust geven. Shadabase. Whoa. I'm gonna carry my presence through you. Ik ga mijn tegenwoordigheid door je heen laten dragen. Shalabase. What'll it look like? Hoe zou het eruit zien? It'll look like as many human beings are in this place. Het zou eruit zien als heel veel mensen in Just deze in this plaats. little gathering. Als we kijken naar deze kleine samenkomst. What it'll look like if all of us are filled with oil.
Hoe zou het eruit zien als ieder van ons vervuld zou worden met Wherever the olie? engineer works, Waar de ingenieur werkt, God's glory will shine. dan zal Gods glorie Wherever stralen. that surgeon works, En waar die chirurg God's werkt, glory will shine. Zal Wherever the God- teacher is, waar de leraar wherever is, the professor is, of wherever de the mama hoogleraar, is, of de moeder, wherever the intercessor of de is, voorbidder, wherever the musician of de is, muzikant, wherever that entrepreneur of is, de ondernemer, wherever those counselor inner healers are. of de counselors Glory! met innerlijke genezing. Glory! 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 Stop abdicating. Stop met het uitbesteden. Oh, we just love going to that meeting because God's presence shows up. We houden ervan om naar die samenkomst te gaan omdat Gods tegenwoordigheid is er. Of course, God's presence shows up. Natuurlijk is zijn tegenwoordigheid daar. Stop abdicating. Stop met het uitbesteden. Wherever you go, Waar je dan ook bent. little jar of clay. Een klein emmertje It's klei. time to leak. Het is tijd om te lekken. It's time to leak. Het is tijd om het uit It's te time to lekken. be the fragrance. Het is tijd om de geur te Come zijn. on, we're called to be the op. fragrance. We zijn geroepen om de geur te zijn. Okay, here we go. We're going back into Corinthians. En we zitten in Corinthiërs weer. You ready? Ben je daar Got klaar a few voor? more minutes. We hebben een aantal minuten nog. Oh, but if you will get this, Maar als je dit gaat snappen, however many people are here, hoeveel mensen dan ook hier glory bezig is going to zijn. fall through you, in you, on you, around you, surround, surround, surround. Glorie zal neerdalen in Talk u, about op surround u sound. en omringen. En ja, Hey, surround glory. hey, en glorie die omringt. Lights everywhere. En het is overal. Lights everywhere. En licht overal. It's just we just believe that song, This Little Light of Mine. Please don't sing it. Don't sing it. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Wij Don't geloven sing it, dat don't lied. sing it. I said Zing het don't niet. sing it. Zing het niet. Het klein liedje van mij. God bless whoever wrote it. God zegen wie het dan ook dat lied heeft So they're in geschreven. heaven already. Zij zijn in de hemel al. They understand En ze even ever begrijpen increasing glory. dat toenemende heerlijkheid. The Lord speaks to you through the word and says, De Heer spreekt tot u He's door calling zijn you to be woord. shining stars, like shining stars in the universe as you hold out salvation. En hij roept je op om als schitterend sterren in het universum te zijn als u redding predikt. But you're not the oil. Maar je bent niet de olie. You're not the light. Je bent niet het licht. He's the light. Hij is het licht. He's the light. Hij is het licht. But he lives inside of you. Maar hij woont in je. Jesus says, I'm going on, I'm going. Jezus zegt, ik ga weg. I'm sending. Maar ik stuur je. I'm going and I'm sending. Ik ga, maar ik stuur. I'm sending who? Ik stuur wie? Wie? Is that like a confusing question? Is dat een verwarrende vraag? Who's he sending? Wie stuurt hij? He's sending you, but of course he's sending you, but is he going to send you as a grouchy little miserable prickly bush? Natuurlijk stuurt hij jou. Maar stuurt hij jou als een Jesus. geïrriteerd iemand? Jesus didn't say, I'm sending you, dude, with no oil. Jezus zei niet, ik stuur je zonder olie. No. Nee. He said, I'm sending Holy Spirit. Hij zei, ik stuur Heilige Geest. I'm sending Holy Spirit. Heilige Geest. Holy Spirit. Heilige Geest. And you receive Holy Spirit. En je ontvangt Heilige Not Geest. just once. Niet alleen één keer. It'd be like drinking water one time. Dat is net zoals je een And glas saying, water drinkt "I'm één keer. good." En zegt,
Het For gaat the goed. next 30 years, Voor de komende 30 jaar I had that drink of water. heb ik 1 glas water gedronken. I drank that water. Ik heb dat water gedronken. 30 years ago, 30 jaar geleden. I got proof of the fact that I drank the water. Ik heb bewijs dat ik het water heb gedronken. And you never had another sip. En je had geen enkele glas meer. You wonder why you're weak? En je vraagt je af waarom je zwak bent. Come on. Kom op. We need to drink. We hebben het nodig om te drinken. We hebben het nodig om te We need to drinken. drink. Come on. We hebben het nodig om te drinken. Every day. Elke dag opnieuw. Oh, every day. Elke dag opnieuw. You gotta stay full. Je moet vol blijven. Not a little drink once in a while. Niet een klein slokje. Say, we get so weak We worden zo zwak. because we're not hydrated. Omdat we niet verzadigd zijn. I will be in you a river. Ik zal in jou een rivier zijn. I will be in you a river of living water. Ik zal in je een rivier van levende water zijn. Springing out, springing forth unto eternal life. Omhoog en naar buiten sproeien voor Wherever you eeuwige go, leven. Waar je dan river. ook maar gaat. Wherever you work, a river. Waar je dan ook maar werkt, een rivier. On your way to work, a river. Op weg naar werk, een rivier. As you go to find the dying, a river. Als je de verlorenen vindt, een rivier. As you share your bread with the hungry, a river. En als je brood met de hongerig delen, een rivier. As you step into the desert, a river. En als je de woestijn instapt, een Oh, rivier. Shalamase, I'm going to invite those glorious worshipers full of the presence of God to come back. Ik nodig het aanbiddingsteam om naar Just so you can boven te komen. understand Zodat je kunt begrijpen. the place you're called to live in. De plaats waar je Every geroepen single bent day. om in te leven, elke dag opnieuw. I'm going to have them wait for a couple of minutes. En ik vraag ze om te wachten een aantal minuten. Shorabakatoroboshe. We don't preach ourselves. Wij prediken onszelf niet. You can be a bit bolder with that. Wij prediken onszelf niet. That's right. Zo is You know het. where that comes from? 2 Corinthians 4. 2 Korintiërs 4. We do not preach ourselves, but Jesus Christ as Lord. Wij prediken onszelf niet, maar Jezus Christus als Heer. It means wherever you're shining, Dat betekent dat waar je ook straalt, you're going to glorify. dan You're going to zal je glorify. verheerlijk je As Jezus. you're coming up with those scientific breakthroughs, you're going to glorify. Jesus. As you're driving that van, you're going to Als je glorify. dat bus rijdt, verheerlijk As je you're seeing Jezus. people set free from their hell and pain, you're going to glorify. Als je mensen zien vrijkomen van hun hel en hun pijn, verheerlijk je Jezus. As you're singing, you're going to glorify. Als je zingt, verheerlijk je Jezus. As you're teaching, you're going to glorify. Als je les geeft, verheerlijk As je a social Jezus. worker, you're going to glorify. Als een maatschappelijk As you werker, reach verheerlijk out je to find the Jezus. poor, you're going to glorify. Als je uitreikt aan de armen, verheerlijk je Jezus. We don't preach We ourselves. prediken onszelf niet. The problema is, Het probleem is, most of you aren't preaching anything. meest van jullie prediken niks. Say, I'm not called. Ik ben niet geroepen, You have a face. maar je hebt een gezicht. You have a name. Je hebt een naam.
You have a face. Je hebt een gezicht. You have a name. Je hebt een naam. What does it mean to carry glory? Wat betekent het om de heerlijkheid It te means you dragen? shine wherever you Het are. betekent dat je schittert waar je dan ook bent. So time to shine, Dus beloved het of is God. tijd om te schitteren, Would you like geliefde to des shine, Heren. beloved of God? Wil je schitteren, geliefde des Heren? Would you like to shine? Wil je schitteren? Would you like to shine? Wil je Then schitteren? let's stand up Sta op graag. and let's believe God En laten we God that geloven the ever-increasing glory would fall on us. dat de toenemende heerlijkheid op ons zal neerdalen. I'm leaving soon. Ik vertrek binnenkort. And I gotta tell you one story. En ik moet je één verhaal vertellen. I just been thinking about the time, and Ik denk I've aan de got 2 tijd. minutes. So En ik heb 2 Here minuten it de goes. tijd, dus we beginnen. you see this pencil? Je ziet dit potlood? You see it? Zie je het? I found it. If it belongs to you, I would like to have it, please. Als het van jou is, wil ik het heel graag hebben. And you can say no, En je kunt nee zeggen. but I would like to have it. Maar ik zou het heel graag willen Laura hebben. found it yesterday. Laura heeft het gisteren Killsters are gevonden. going to understand this. De Killsters kunnen This dit pencil begrijpen. says Stanford on it. Dit potlood zegt Stanford. Het woord Stanford staat daarop. It means a lot to me. Het betekent heel veel voor mij. Because I was told I would never go to university. Omdat ik werd verteld dat ik nooit naar de universiteit I zou would never kunnen ever gaan. go because I couldn't read Omdat ik niet kon lezen. and I couldn't spell, En ik kon niet spellen. but I could dance. Maar ik kon dansen. Oh, could I dance? Oh, ik kon dansen. But my dad, Maar mijn my father was a graduate of Stanford. mijn My vader, grandmother had a full scholarship to Stanford. hij afstudeerde op Stanford en mijn oma had een And beurs I've naar always Stanford. prayed, En ik bad altijd. pick me up like a paintbrush. Pak mij net zoals een Pick kwast. me up like a paintbrush, oh God. Pak mij net zoals een kwast, oh Do God. whatever you want to do with my life. Doe wat je ook wil met mijn leven. But when I prayed that prayer, I still prayed it in the grid of my understanding. Maar toen ik dat gebed uitsprak, het werd beperkt door hoeveel ik begreep. Very much in the grid of my own understanding. Het was in mijn Pick eigen me up like a raamwerk. paintbrush. Pak mij net zoals een kwast. Pick me up like a pencil. Pak mij als een potlood. Why don't you start asking him right now as I finish my story? Begin hem ook te Because we need to vragen clear nu. the building. Omdat wij moeten In a couple of vertrekken minutes. over een aantal minuten de tijd. And this isn't about a couple of minutes. Het heeft niks met een aantal minuten This de is tijd about te a maken. lifetime. Dit heeft met een I leven want te you to maken. ask God, pick you up like a En ik paintbrush. wil dat je God vraagt, Heer, Pick pak you mij up like net a zoals pencil. een kwast of een potlood. So I said, God, oh God, oh God, En ik zeg, God, oh God, you're the potter. u bent de I'm pottenbakker. the clay. Ik ben het klei. Mold me and make me En vorm mij after your way. achter uw hartsverlangen. I want to be picked up like a pencil. Ik wil gepakt worden net zoals een potlood. I want to see the lost coming home. En ik wil de verloren thuis Oh, go zien ahead and komen. ask him for what you want. Dus ga en vraag hem voor I wat told hij him, wil. Lord, I want God, I want the poor of the earth. En ik zei, Heer, ik wil de armen des aarde I hebben. want to see the orphans, Lord, coming home. Come on, ask Ik wil him. de wezen thuis zien komen. Vraag het hem. Lord, I want to see the poor. Heer, ik wil de armen zien. I want to see the poor knowing they're loved by you, Abba. Ik wil de armen zien Lord, I weten want dat ze wells. I u van want ze water houden. for the thirsty. Heer, ik wil putten, ik wil water voor de dorstig Lord hebben. God, I want the people that never heard of the name of Jesus. Ik I wil want de them to mensen know. die nooit de naam Come on, Jezus ask hebben him gehoord. right now in your Vraag own het hem language. nu, I op said, dit moment. God, pick me up. Ik zeg, God, pak Oh, mij. right now, just ask God, pick Doe me up, dat pick nu. me up, pick me up, pick me Heer, up, pick pak me mij, up. pak I said, mij. God, pick me up.